Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Meer dan 4000 mensen op Skilge binnenkomen op het begin van de Mars der Beschaving. Een landelijk protest van muzikanten, theatermakers en publiek. Joet Poer al. Den Haag, doe niet zo maf. Blijf toch van onze cultuur af. De deelnemers aan het protest zijn het net eens, maar de van bezuinigings van het kabinet op het met van kunst, zorg en onderwijs. Op het Groene Strand waart een menselijk cruisefarmen van 300 bij 150 meter. Daarna draven de deelnemers de zee in, richting Den Haag. Het protest via een opmaat naar de landelijke Mars der Beschaving, die het snijden man die roem werd. Voor mij had het een stukje mijn gevoel en intelligentie te maken. En er ontbreekt duidelijk aan in Den Haag. Een groot appartementencomplex in Beetstersweg is vannacht helemaal leegstel. Er is voor 10.000 euro zo'n goed mijnam. Eind december moet het appartementencomplex opleveren worden. Installateurs winnen daarom druk dwaande met het plaatsen van koelkasten, magnetrons, afwasmachines en cv-chattels. Maar vannacht is alles stellen. Zelfs Ark van de bouwvakkers is toch de dier van mijn naam. Van de morgen kwam ik hier aanrijden en toen zei een van mijn collega's van ga maar naar huis, want ze halen mijn naam. En toen dacht ik van, nou ja, ik leer het een grapje, maar ja, dan kom je hier en dan zul je dit al, ja. Nevens de installateurs gaat het om een groep professionals, want alles is vakkundig losmaken. De politie denkt dat het goed in een vrachtwagen vervierd is, maar sporen binnen het nota net vonden en een buurtonderzoek had ik niet opsmieten. Tjeneman uit Haars is in heger beroep 6 jaar celstraf eerste voor het mishandeling van een politievrouw. Dat gebeurde in 2009 in Ljouwert. De 23-jarige kickbokser ging bij een politiecontrole op een Griende Waai terug het lint. De man, onder invloed van alcohol, sloeg eerst een politieman in zijn gezicht en wilde daarna de politievrouwtje in de groen. Ze voelde haar hollen op een stoeprone en rekken zwier verwoenen. Ja, er werd de Haarse terug de rechtbank veroordeeld tot 3 jaar celstraf. Ziekenhuis Nijsmellingen in Drachtenbol intensief geerwerkje met het Wilhelmina ziekenhuis in Assen en het Martini ziekenhuis in Greens. De geerwerking met plakfine op medisch gebied en bij de stiepje in het Tjinsten. Dit hier wordt er een helderheidsonderzoek gehouden. Daarbij worden de patiëntenorganisaties en zorgverzekerders belutsen. Door de geerwerking kan de zorg meer geconcentreerd en specialiseerd worden. De ziekenhuizen blijven in elk geval wel zelfstandig. De dragste vrouw die het vertocht wordt van belutsen bij de deur van de 2-jarige Cheyenne is volledig toerekeningsvatbaar, nevens het Pieter Baan Centrum. Op een feestje in Eindhoven, vliegen in april, werd de beuker bewusteloos aangetroffen. Ze is naar het ziekenhuis gebracht dat ze letterlijk verstoorn is. De 23-jarige vrouw uit Drachten die auto het famke maandenlang mishandeld te hebben. Een landelijke zwarte list moet voorkomen dat mensen die begelijks in Limburg baan seksueel misbruikt hebben, in Friesland gewoon aan de slag kennen als vrijwilliger bij een sportorganisatie of scouting. Op het stuiterreis geen goede controle. Een vrijwilliger die het begelijks bij de sportvereniging hoe de schreef gaat, kan de reis zonder probleem overstappen naar de scouting. Een grote zorg voor de vrijwilligersorganisaties in de provincie, want je weet er net waar je binnenhelje. Het gevaar is nou op dit moment dat we zeggen van maar Lucie bij twijfel. Dan gaan een alarmbel rinkelen als de met je in gesprek mist. Ja, haast net iets om waarom te volgen. Dan kun je alleen uitgaan van een onderbuikgevoel. Door de naam op een centrale lijst te zetten, kan elke organisatie ten nijsjen wat hier echt wat verkeerds dienen had. Zo'n 400 mensen die in Justermaai onder stille tocht in Snits. Die wat houden naar aanleiding van de moord op stadsgenoot Aswinta Dijkstra. De tocht hier van het wijkcentrum De Waterpoort naar het huis van het slachtoffer onder de Partuurstritten. De 22-jarige Aswinta Dijkstra waard vliegen weken vermoorden. Haar zwager uit Denenkamp is aangehouden als verdachte. De zaak maakt een diepe indruk op de buurtbewoners. Ik hoop dat het net weer gebeurt. Dat de meesten doordringt dat dit iets verschrikkelijks is. Voor de familie. De organisatie hier rekenen op 100 tot 200 deelnemers. De grote opkomst wie dan ik een verrassing. Voor Sportclub Cambuur is het nieuwe seizoen uit aanzetten. Vanmorgen wie de eerste training van de flink vernijde selectie. Lief stolve nieuwe gezichten herinnerde de roen in het Cambuurstadion. Ze werden toch het publiek met vuurwerk verwelkomen. Een paar spelers haar ondervinding in het betellen voor het bal, als deze Melvin de Leeuw. Voor zelfs binnen het de vertrouwde gezichten, als Sander van der Heijden en Mark de Vries. Doel is ik tak om seizoen weer een plak in de play-offs. Nou, dat geven we gewoon opredden. Dat maken we opredden bij zijn selectie die we nu hebben. Cambuur kan wel eens heel verrassend uit de hoeken komen.
Het water nog. Joen en vannacht is het droeg en het wordt een graad als 10. Morgen een soort bewolking en geregeld wat lichte rein, maar ik droege periodes. Het wordt 16 graden en er stiert een krachtige zuidwestenwind. Snij dan, simmerwarmte, trein van de graden, maar een protte zinnen. En op Safir deze kwartierjoert, dadelijk hier en simmer in Friesland, live vanuit Drachten. En ik meld me maar meer Friesnijs, haast om 6 uur.